Hoeveel banen er in Nederland verdwijnen? Zo, wordt er hier uit de nodig. Er ligt al klaar voor de Australische kust van vissen mag hij niet. Het Nederlandse megaschip, de Mark Iris, werd speciaal voor het Australische loopt tot de Abel Tasman. Maar de Australiërs trekken het niet meer in. Abel Tasman had 18.000 ton visbouw, maar milieugroeperingen tekenen protest aan. Zij vinden dat er te weinig bekend is omdat zo'n grote operatie wordt